Vandaag zijn we in de stad Schiedam, bekend van de jenever. Schiedam is gelegen tussen Rotterdam en Vlaardingen. De stad is wereldwijd bekend om haar jeneverproductie. De historische binnenstad, met de oude havens en de hoogste klassieke windmolens ter wereld, is uniek en absoluut de moeite waard om te bezoeken. Een typisch stukje Nederlandse geschiedenis. Een rondvaart door de havens van Schiedam is een perfecte start om de dagtrip mee te beginnen. Het is aan te raden deze rondvaart vooraf te reserveren. Er worden online combinatietickets aangeboden, welke een rondvaart, een bezoek aan een van de klassieke molens en het Jenevermuseum inhouden. Dit is een absolute aanrader. Na 3 hoogtepunten van Schiedam te hebben gezien, gaan we te voet verder door de stad. De stad ligt aan de rivier de Schie en aan de Nieuwe Maas. De 18e eeuw was Schiedams gouden eeuw. De stilgevallen drankimport uit Frankrijk maakte de opkomst van de Schiedamse jeneverstokerij mogelijk. Vanuit tientallen branderijen en destilleerderijen werd Schiedamse jenever over de hele wereld geëxporteerd. De jeneverindustrie gaf Schiedam de bijnaam Zwart Nazareth. De bedrijfstak is inmiddels grotendeels verdwenen, maar 6 klassieke windmolens bepalen nog steeds het stadsbeeld. Ook herinnert een groot aantal voormalige branderijen en pakhuizen in de havens aan de branderstijd. In een deel van de historische haven is momenteel een jachthaven en is ruimte gecreëerd voor woonboten. Langs de havens zijn sommige oude panden nog steeds in gebruik als bedrijf en vaak nog gelieerd aan de jeneverproductie. Andere oude opslaggebouwen en branderijen zijn inmiddels omgebouwd tot woonappartementen. Oh, en abonneer je nog op dit kanaal, hè. Schiedam heeft echt een sfeervol historisch centrum met pleintjes en smalle straatjes. Na elke 100 meter heb je weer een verrassend uitzicht. De historische binnenstad bevat naast de oude havens ook prachtige gebouwen. Allen in een bijzonder goede conditie.
Een bezoek aan de bibliotheek naast de Korte Havenbrug is ook zeker de moeite waard. Je kunt er terecht voor een kop koffie of een verfrissend drankje. Dit gebouw was de Schiedammer Korenbeurs of Koopmansbeurs en is een rijksmonument uit 1786. In de Korenbeurs werd moutwijn, granen en spoeling verhandeld. Deze handel stond in direct verband met de in Schiedam gevestigde stokerijen voor jenever. De beurs wordt gezien als een van de monumenten van de Schiedamse jeneverindustrie. Dit is het zakkendragershuisje. Als er een schip binnenvoer, werd deze klok geluid. Hierop begaven de zakkendragers zich naar dit gildenhuis. Hier werd gedobbeld om werk, dat smakken werd genoemd. Wie de hoogste ogen gooide, had recht op werk, het lossen van graanschepen. Rondom het oude gemeentehuis vind je gezellige restaurants met terrassen en winkeltjes. Zes klassieke windmolens bepalen nog steeds het stadsbeeld en het is zeker de moeite waard om ze allemaal te bezoeken. Deze stad ademt een uniek stukje Nederlandse geschiedenis waarvan gelukkig veel bewaard is gebleven. Het voordeel van deze bestemming is dat het massatoerisme hier nog niet is geland, zoals in Amsterdam, Delft of Giethoorn. Dit historisch centrum ademt een gemoedelijke sfeer en alles is te voet prima te bezoeken. Naast zijn musea en culturele centra kent Schiedam een groeiend aantal terugkerende evenementen en festivals, zoals onder andere de Brandersfeesten, het Jenever en Gin Festival en Muziek op het Water. Kijk zelf even online wat op welke datum dit jaar wordt georganiseerd. Ik hoop dat ik jou met deze korte impressie een goede indruk heb kunnen geven van Schiedam. Heb je Schiedam bezocht naar aanleiding van deze video? Laat even een reactie achter van wat jij ervan vond. Er zijn ongetwijfeld dingen die niet aan bod zijn gekomen in deze video, maar die jij wel de moeite waard vindt om te vermelden. Deel die met ons. In 2005 is de Nolet-molen gebouwd in de stijl van de andere klassieke molens.
Deze staat naast de distilleerderij van Nolet Jenevers op het huidige bedrijventerrein. Zo, wat te doen in Schiedam. Om te beginnen de rondvaart. Zeker de moeite waard, zeker doen. We hebben natuurlijk de molens, daar kunnen we niet omheen. Prachtige molens, de grootste ter wereld. Ga er zeker een bezoeken. En breng een bezoekje aan het Jenevermuseum. Ook zeker de moeite waard om te zien hoe sterke drank in oude tijden werd gemaakt. En vergeet natuurlijk niet door Schiedam te wandelen. Het is een prachtige stad. Geniet ervan. Neem een kopje koffie en geniet van het mooie aanzicht. Ik zou zeggen hartelijk dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Abonneer je op dit kanaal en klik ook op de bel. Dan krijg je elke week een melding wanneer er weer een nieuwe video online komt. Over een volgende bestemming voor een leuke dagtrip.